Dames en heren, hartelijk welkom bij deze vergadering van Provinciale Staten van Groningen. We hebben een quorum, dus we kunnen vergaderen. En voordat we echt met de vergadering beginnen, is het denk ik goed om even aandacht te besteden aan Meertmond, Streektolmond. En dat doen we door een hele strakke live videoverbinding. Henk Scholte van het Groningen Centrum Taal en Cultuur en Harry Niehoff, zanger, gitarist, songschrijver in het Gronings. Die gaan ons meenemen in de voordelen van het Gronings, in het bijzonder voor volksvertegenwoordigers. Henk en Harry, we schakelen nu live over naar jullie in de studio, ergens op het platteland in Groningen, zie ik. Goeiedag. Kun je me horen door achterin of niet? Ik kreeg ook wat feedback terug of zo. Oh, ja. Ja, voor mij is het half vreemd. Je zit nog met man of 15 en vrouw in de Stotenzool. En we zitten hier in Kommerke, in de Akerswoord in de provincie, door de wel gelijk aan. En wie ben nuigt van het Centrum van Groningen Taal en Cultuur om met jou van gedachten te wisselen over de Groninger taal en over de touwstand van vrouwen tot nou. En ik weet, dit moet allemaal in keurt bestek, dus dat valt mij touw. Jullie die mij kennen weten wel, ik ben een die wat bruidsproken weet een keer. En dat merk je nou al, want ik begon al veel te veel te zeggen, maar je wilt koor of keur. Maar houd, wie had gedacht dat we met jou in overleg kon, maar wie ben natuurlijk nou in een wereld terechtgekomen al een jaar lang dat we voor een beeldscherm stonden. En als je wat zeggen wil, dan ken dat misschien wel, maar wie moet dat in een rond met jou doen. En dat is mij gezegd van, hoe zit dat nou met de Groningers als we op een poot met verholen in Stotenzool? Nou, ik kan je één ding zeggen, het is Meertmond, Streektolmond. Een aantal provincies is je al verhoogd met een verholen. En dat wil dus huilen best in je eigen streektol als je met elkaar verholen gaat. Wat? Meertmond, Streektolmond, dat is een bijzondere moord, dat is al een lange traditie. Maar vandaag de dag moet je er altijd wel even wat over zeggen in meer dat het er is. En aan jou, want jou bent met elkaar ontzettend groot opgenomen, anders zat je er nooit. De lui in de zool en de lui thuis, die willen liever zitten. Ja, daar moet je wat mee doen. En ik ben heel roemhartig. Als je geen Gronings praat kan, zou ik zeggen, praat dan in je eigen streektol. En dan zal je daarmee zijn, als je met elkaar in het debat gaat, dat dat veel korter is. Ik denk dat je dan in 10 minuten uitgepraat bent. Want dat betekent gewoon weer kort en duidelijk wezen wat je zeggen wil. En dan heb je ook nog heel even verstand houden in de Groninger taal, of in het Fries, want dat ben ook Friesen, of in het Hoogs heb ik gehoord, of in het Drents. En wat nou al, want we zijn natuurlijk een provincie met meerdere culturen. En daar kun je dan ook zo mooi zijn laten in zo'n verholen dat je dan met plaatsvindt. Maar houd, als je het kort en duidelijk wil horen, Groningen zet van die typische grappen. En dan zal ik je een vertellen, waarschijnlijk ken je hem. Maar dit is een hele oude, maar is altijd nog vertelbaar. Het speelt zich af op het station in Groningen. Bij het bushalte. Een man komt met noodgang bij het bushalte en die kijkt even door de buschauffeur en die zegt alleen nog maar, Daan. Blijft even stil, want Groningers zijn bedachtzaam, zoals je weet, en dan een lettergreep, die. En dat is dan eigenlijk zo kort moet wezen ook in zo'n verholen, dacht ik. Maar houd, het Gronings is vandaag de dag natuurlijk ook een prachtige taal, waar veel in doen wordt, als ooit tevoren, kan ik je zeggen. En ik ben natuurlijk ook door groots op, en vooral als het gaat om muziek. Muziek, dat groeit als kool in Groningen, en de taal. In deze 21e eeuw is er al zelfs gesproken van een renaissance van Groninger streektolmuziek. En in de afgelopen jaren, tijdens de pandemie, is het ook heel duidelijk geworden. Muzikanten kon nooit bij het pad. Maar dat kon allemaal niet. Want ja, muziek heeft en die andere spelers hebben publiek nodig. Maar ja, vandaag de dag gaat alles op line zeg ik, online. En zo ben we natuurlijk ook, als we hier met elkaar
ja, ik protect you, maar ik kreeg natuurlijk geen antwoord terug. Dus ik moet gewoon denken dat je meer antwoord geeft. Maar denk er goed om. De grunnige muziek, dat mag er wezen. Dat is min of meer ook een uithangbreed worden van onze provincie. En daar moeten we groots op wezen, maar dit gaat ook buiten de provinciegrenzen om. En vandoor ook dat ik hier nooit alleenig ben. En dan wil ik eigenlijk mijn plootje een beetje besloten tot volgende. Ik heb 2 dingen dat ik je zeggen wil. Ja, nu die pandemie is het er nooit van komen. Maar als het weer normaal wordt en we allemaal met elkaar erin ben, dan nuig ik je opnieuw, lu en zo, en lu dat u zit achter de laptop in een kamertje, in de eenmans, eenvrouws eenzaamheid, zo kon ik zeggen. Maar je bent nooit eenzaam. Maar dan nuig ik je voor de volgende verholen dat komt, als dat zo uitpakt, dat je allemaal een spoedcursus grunnigs krijgt en dan wel meneer dat je wegwies krijgt, hou je keurten met elkaar verholen kunnen. Want in keurtbestek ken ik dat uitstukken, maar dat doen we dan wel als je op cursus bent. Dat bied ik je aan, want ik ben vertegenwoordiger van het Centrum van Grunnige Taal en Cultuur. Dus dat je aanbod staat. En ik zou zeggen, poos en jong, politieke participanten van de provincie, down. Want nooit zoezen, maar down. En nou nog het tweede. Voor mij is meentmoord, dialectmoord of streektoonmoord alle monden. En dat ben ik al 45 jaar. En ik ben er nog nooit flauw van. En I ook nooit. Goud. En ten tweede liep het goud al, volgend jaar meentmoord, streektoonmoord een idee. Zodat net een of andere dichter vroeg worden kan, dat je door de provincie vroeg wordt om in die maand een verslaglegging te doen in het dichtvuur. Wat een blievertje is. Dat zal ik hartstikke mooi vinden. En I toch ook, of niet. Maar die zijn, ik ben nooit alleenig. Ik dacht, als Toefie Slagroom, dacht ik, heb ik ook toch muziek metgenomen. En dat is geen kleintje ingenomen. Ik heb Harry Niehoff naast me staan. En ik kan naar mij horen, ik ben een knooster. Harry komt uit het noorden. Dat is een ander slag volk, zeg ik altijd. Die knoosters, die brood veel te veel. Maar als er een is dat koud wezen kan, ik zeg koud, dan word ik dat Harry dat kind. Want er wordt altijd gezegd, hoe hoger je komt in de provincie, door het Hoge Land, des te zwiegzamer het volk is. Nou, daar we maar denken op, dat klopt nooit altijd. Men denkt wel eens dat dat stoens is. Nee hoor, dat komt gewoon. Men denkt nu over de stilte. En als een over de stilte nu denkt, hebben we poëten die dat gaan doen. En daar dacht ik neem nog een maanden met, om dat zo te doen. En Harry, doe ik je toch even introduceren, want ik proef nou de hele tijd al. Ja, nou, ik speel gewoon een lijntje, dat liep niet genoeg. Wat voor lijntje ga je doen spelen? Het beloofde land. Nou, het beloofde land, als Toefie Slagroom, en ik heb ook wel gedacht van, er komt nog hou wat op je af, en ik zal tegen je zeggen, als je hier klaar met bent, nou stief je best, brood je een eigen tool, want dat is van ons allemaal. Als alle weg naar Rome reden ben, alle bommen voor gras, als alle rijkdom ook vergeten ben, s'avonds een Noord-Drentse vlees. Als alle woorden in wereld schreven ben. En deze man wat nergens meer van. Als alle regels overtreden ben. Dan wordt het tijd voor mijn meesterplan. Dan begin ik aan mijn reis. Nooit beloven land. Als februari daar op zeilt en korten op land vliegen door de maan.
als koning elke dag moet Noordenbel. En alle wagen laat is door, dan begin ik aan mijn reis. Nooit beloven land. Ik heb staak en zonden op mijn schoon zet. Kloppen van de verhoor. Op gitaar heb ik nije snoeren zet. En ik spaar nog een laatste moe. Maar dan gooi ik op reis. Nooit beloofde land. Maar nu gooi ik op reis. Nooit beloofde land. Nog een goeie dag verder. En mocht er wat moois van. En laat je huur dat je grullen killen. Henk Scholten, Arie Niehoff, hartelijk dank. De staatsleden staan hier op de banken en enkeling scandeert wie vond mooi en er is langdurig aanhoudend applaus. Henk, dank voor je gepassioneerde en ook best langdurige betoog voor Kurt. Ik vind dat je hier voor een knolster best aan de tijd hebt weten te houden. En Harry Scholten, ik vond het inspirerend om te horen van jou dat de Reize Noord beloofde laan nooit ver hoeft te zijn.